Ontzettend veel mensen dragen een bril of contactlenzen. Je kan ze tegenwoordig overal kopen. Maar het gevaar is dat de kwaliteit van deze producten er daarom vaak bij inschiet. Judith Haring van Contactlenscentrum WFG is optometriste, werkt nauw samen met oogartsen en legt uit waarom je zorgvuldig met je lenzen om moet gaan. Het is nodig om naar een optometrist te gaan op het moment dat je oogklachten hebt. Als je bij een opticien bent geweest en je hebt oogklachten en de opticien komt er niet goed uit, dan kunnen de optometristen de screening voortzetten in pluis, niet pluis. We kunnen als optometrist zijn de mensen breed gespecialiseerd in het opsporen van oogziektes als glaucoom, staar, maculadegeneratie, maar ook bijvoorbeeld bij jonge kinderen qua samenwerking tussen de ogen als er dubbelbeeld is. Daar zijn wij wat meer in gespecialiseerd om daarop te screenen. We zijn eigenlijk een beetje de schakel tussen opticien, huisarts en oogarts en kunnen dan ook via de huisarts naar een gerichte specialist doorverwijzen. Ik ben gespecialiseerd met name in het aanmeten van contactlenzen. Dat kan zijn contactlenzen op medische indicatie en het kan zijn contactlenzen op cosmetische indicatie. Het kunnen ook lenzen zijn om een leesprobleem op te lossen. En als je een bril hebt, is je gezichtsveld ook vaak wat beperkt door de randen van de bril. En dat mis je bij contactlenzen. Je blikveld is groter en vrijer. Als mensen de keuze gaan maken om contactlenzen te gaan dragen of al contactlenzen dragen, is het belangrijk om die ogen goed te laten controleren. Er kan een hoop misgaan, maar ben je bij een goede gediplomeerde specialist, die bijvoorbeeld aangesloten is bij een ANVC als contactlensspecialist of aangesloten is bij de optometristenvereniging, de OVN, of ingeschreven staat als HBO-optometrist in het kwaliteitsregister, dan weet je dat je goed zit. Nou, het is belangrijk om goed advies te krijgen en een goede screening te krijgen van je oog, om de juiste passende lens bij je oog te krijgen. Je kunt tegenwoordig overal contactlenzen vandaan halen. Op het internet, bij een supermarkt, bij drogisterijen. Maar dat wil niet altijd zeggen dat het gezond is van je oog. Zeker met zachte lenzen is het gevaar als je een zachte lens draagt en je plukt hem zomaar ergens vandaan zonder gedegen advies of onderzoek. Er kan bijvoorbeeld tekort zuurstof bij je oog komen en dan kunnen bloedvaten, het hoornvlies in gaan groeien. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. Je moet gewoon goed voor je ogen zorgen. Nou, als iemand bij mij in de praktijk komt voor het aanmeten van contactlenzen, dan neem ik eerst een uitgebreide anamnese af, waarin ik vraag van wat zijn iemands dagelijkse omstandigheden. Voorts doe ik een topografie. En daar komt een advies uit voort van zijn mensen geschikt voor harde lenzen, voor zachte lenzen. Een tip voor de lensgebruiker, als je voor lenzen kiest, laat je ogen goed controleren als je gaat. Zorg goed voor je ogen, dan kun je ook langer tijd probleemloos lenzen dragen. Wil je meer weten over de risico's van verkeerd lensgebruik en hoe je zorgvuldig met je lenzen om kunt gaan? Kijk dan op mijnlevenmijngezondheid.tv.